uw zwan ontdekken. Wat een superdag. Super! Hé, maar ze zien, we hebben al je benen. Ja, klimmen, klimmen. Mooi. Oh, Skip. Ja. Dat is maar ze zien. Hey, wat doen ze daar? Graag omheen. Mooi, en klimmen maar. Doe maar nog in. Heel mooi. Is er nog een peel klimmen of is er nog een sletje springen? Ja, klimt er helemaal... Ze klimt helemaal naar boven en dan springt er over de veert heen. Dat is een skieterig sletje. Als kijk, dat wil ik. Dus ik vreeg of ik mooi dan mooi. Wist wat? Ik ga erheen. Wil je wachten op mij, hè? Wat? Als ik erin val, nou, dan ben ik wierd. Maak het dat uit, hé. Dan droeg ik dat gewoon op. Hoger in. En daarna. Rust. Hè? Wie bent je? Hoi, ik ben Doet. Ik ben de trainster. Oh, doe je als les in sletje springen? Ja, zeker. Dat is mooi, want ik wil te graag bezieken. Maar kun je dan sletje springen? Ik kan wel springen en ik klim ik wel eens in Bjem. Oh, maar dit is net samen sletje springen, ja? Of in bjemmen klimmen. Dit is gewoon een echte sport. Het is 4 leppen. 4 leppen? Oh, daar heb ik wel eens van ja. Dat is 4, dat is dan ver. En leppen, dat is springen. Verspringen dus. Ja, polstak verspringen. Zo heet het in het Nederlands. En in Grace nemen ze het bongelwippen. Bongelwippen? Ja. Maar dan doen ze het dus ik boet in Friesland. Ja, zeker. Dan heb je jou op provincies waar ze springen. In Grace en in Friesland en ik in Utrecht in Zuid-Holland. Dat ben vanzelfs provincies, maar ik een heel soort water. Dat klopt helemaal. Ze vroeger hield ik in fietsen of auto's. En ze moesten erin de waai van het ene plak naar het andere plak. En daarvoor broekten ze een pols om over de sletjes te gaan. Ja, ze kwamen natuurlijk een heel soort water en sletjes in. Wel grappig dat zo'n stok dan een vervoersmiddel waard. Een pols heet dat, hè? Een pols. Ja, en zoals mooi alles waren er ook gauw wedstrijdjes in. Wie komt er over de breedste veert? Okay. En nou klimmen! Oh! Wedstrijdjesdwan zit in us. De ien is daarin wat fanatieker dan de oor. Meesken willen altijd weten wat de beste is, de snelste of de sterkste. Maar ook wat de mooiste of de knapste is. Wout Zielstra uit Volsgeren is 15 jaar en had een grote winnersmentaliteit. Dat betekent dat hij altijd winnen wil. En dus traint hij heel hard om dat te bereiken. In atletiek blinkt Wout echt uit. Vorig jaar ben ik tweede geworden op het NK Meerkamp. Dus dat vond ik een prima prestatie. Nog nooit iemand van Horror die zege is eindigt. NK is het Nederlands kampioenschap, hè? Dus de beste, het beste van Nederland. Ja, vorig jaar heb ik de tweede beste van Nederland op de Meerkamp, op het Tienkamp. Bij de Tienkamp moest 10 verschillende atletiek onderdelen van. En dat is verschrikkelijk zwier, want er moest dus alles goed kennen. Draven, springen en gooien. En dus moet er ook een soort traind worden. Wout traint 4 of 5 keer in de week. Op de atletiekbaan en thuis. Krachttraining doe ik natuurlijk thuis. Al die oefeningen. En thuis hebben we ook een betonplaat in het weiland. Dus de werptraining ken ik van. Kogel en discus doe ik thuis. En ik nog net op zolder, dus in de winter, als het koud is, kan ik gewoon werpen. Dus het is ideaal. Nou heb ik gehoord maar die Maaivest te trainen. Dan valt me op dat is een heel soort verschillende trainers heeft. Ja. Dus elke trainer heeft weer een andere specialiteit in training. Jan. Zoals Lub heeft ook de werpnummers bij. Nou, mijn Haidt natuurlijk bij de krachttraining. En Gerbe bij de harde. Ja, en Hugo bij het Poolse kegels. Iedereen heeft zijn eigen gebied waar die training in houdt. Maar. Rustig beginnen met warming up om de spieren even warm te krijgen, want anders krijg je blessures. Dus altijd eerst een periode indraven, wat rekken en dan vaak wat loopscholing, wat skippings en wat trippelings, dat soort oefeningen. En ja, dan begin je vaak mijn onderdeel.
harde en dan 4 bijvoorbeeld nog achterom, meestal 2 onderdelen op een jong. Want de kerst net al het 10 onderdelen op een jong van. Nee, dat is wat te volle energie kosten. Dat zit er net in. Wout maakt dus een soort van om op hoog niveau te sporten. Maar hij maakt er ook een soort van litten. Ik ken natuurlijk net elke dag naar de McDonald's en dat soort dingen. En net te vol op stap natuurlijk. Want ja, ik vreet de jongen net op stap, want ja, dan moet ik sneeuwend hem over trainen. Dus ja, dat ken dan net. En ik ken een bijbaantje, dus heel veel dat zit er ook nog net in. Dus ja, ik moet wel een aantal dingen litten voor de trainingen. Ik zei al, dat is net naar de McDonald's kist. Maar had er echt rekening mee met eten? Ja, tijdens het seizoen wel, dan let ik er wel op. Dan ben ik ook gezond aan het eten, fruit en zo. En, dan ging ik net elke dag naar de snackbar en dat soort dingen. Nee, echt niet. Maar wel eens een keer? Ja, zeker wel. Dat mooi wel. Maar net te vaak natuurlijk. 1 keer per week. Snacken, dat is prima. En chips? Chips, ja. Ja, 1 dag per week maar dat. 1 dag per week neem ik chips. Jongens, net elke dag. Nee, waarop man. Het is wel eens dreig. Zwieren trainingen, spierpijnen, geen zin ha. Bij draven heb ik wel eens moeite met duur training, zeg maar. Lange afstandtraining, dat heb ik wel moeite met om dan echt tot het gat ziet te zeg maar. Dat is ook mijn minste onderdeel. En hoe reist het dan toch op? Ja, er moet er iemand bij staan, bijvoorbeeld bij de regiotraining. Op Papendal dan zit er wel iemand bij en die schreeuwt dan flink, dus dan moet je ook wel er ook in. Die pep je dan wel op, er moet wel echt iemand bij staan die me echt dan oppept dan. Voor zo'n lange afstand, want zelf dan heb ik er echt moeite mee. Dat het van. En waar doet Wout dit al hier voor? Nou ja, ik probeer eerst volgend jaar wil ik sowieso weer op het podium komen van het Nederlands kampioenschap meerkamp. Dat is ook wel heel mooi vinden en ja, misschien later Olympische Spelen. Dat zou echt de ultieme doel zijn natuurlijk. Voor later. Dat iedereen zijn droom. En dan heeft het toe letter, maar hoeveel uur mag ik dan denken? Ja, ik ben nu 15, dus dan ben je wel 23 geweest ongeveer. 23, 24 hier. Dus ja, dan is het Olympisch Spelen van 2020 wordt het dan. Dus we staan hier ongeveer. Maar hoeveel springen ze dan wel net? Nou, het record loopt nou op 21 meter en 51 centimeter. Dat had Bart Helmholt sprongen. 20 meter? Dat is echt een eind. Dat is een heel eind. Maar dat lukt natuurlijk ook net zo'n de pols, hè? Nee. En die bijen, hoeveel springen die? Die springen tussen de 5 en haast 10 meter. En hoeveel spring ik? Nou, dat maken we dan maar even zien. Maar dan moet eerst wel even sportieve kleren hoor, hè? Sportieve kleding, kan ik jij net in springen? Nee, dan moet heel het sprintje kennen. En is zo'n strakke broek wil dat net echt. Maar is mijn wedstrijdkleren wel aan. Leuk? Ja. Bij het sporten bist meer in beweging als normaal. En vaak mag er ook van zwitten. Daarom doet het kleren aan die het lekker zitten. Voor een prottensporten binnen een broek en een t-shirt geschikte kleren. Denk maar eens om boksen, voetballen en ik vierliepen. Bij hinderrieden is een kwarte broek net fijn. Dan kiest beter een lange broek aan van. Die beschermt die skonken, tjimpleren van het zadel. Een surfer doet een rubberen pak aan. Dan bloot er lekker warm. Dus de dost altijd een kleren aan die bij een sport praktisch binnen. Maar sporters willen ook haar een PR verbeteren. PR is persoonlijk record. De zwemmer wil nog harder zwemmen. En de atleet wil nog hoger springen. En kleren zijn dan heel belangrijk. Dit is Hielke. Hielke wil racefietsen. En dan heeft dus goede fietskleren nodig. Siep helpt hem om wat uit te zieken. Goedemorgen. Kun je me helpen om naar je fiets uit te zetten? Jawel, je woont op zo'n fiets? Ja, graag. Nou, bij de fietskleren, Sjan. Wat je nodig hebt is een fietsshirtje en een broekje. Er zit een seam in. En dat is voor een noffelijke dat je wijn op een fiets zit. Dus dan krijg je les van de kont. Daar krijg je inderdaad geen les van de kont. Alleen het hoofddoel hiervan is dat het zwit, het vocht, brengt. En dat je net zwit in het broekje. Zit dit zak goed meneer, want veel doen wat strak om. Het jij strak zit, dan zit mooi sluitend om die lichaam.
is het meeste last van de wien. Als de school is op een fiets, maakt ze altijd zelf zo iets mogelijk. Als dan een jas aan hebt die wappert, dan is het volle langzamer en hij heeft het meeste last van de luchtweerstand. Oké. Alleen er ontbreekt nog één ding aan die outfit en dat is een helm. Deze helm is puur voor de bescherming. Oké. Als je letter die een PR-verbetering wordt, dan krijg je een oorschothelm. Die is meer gestroomlijnd. Oké. Kerst het ermee. En nou maar het fietsen, Hielke. Siep zei het al, de helm is puur voor bescherming. Sist maar grote snelheid door de kop vleenen. Ook ijshockeyers hebben een helm op om haar te beschermen. Maar ook voetballers en fieldhockeyers moeten haar beschermen. Kerst zijn kop uit zijn skokken krijgen. En daarvoor heeft ze een scheenbeschermer. Er kan een hockeystickje aankomen. Of een bal. En er zijn meerdere soorten daarin. En bijvoorbeeld voor het hockey is het heel makkelijk als het in tosken beschermst. Maar een beetje, want die bal die is vrij hut als die in de muur krijgt. Goeie kleren en goede bescherming is dus heel belangrijk voor sporters. Tadaa, skik! Ja, skik! Mooi, hè? Oh. Skik, ik heb een polske vrij. Wist ik moet daar eens een peel van wel 4 meter klimmen. Ja, en dan sprint ik op die stok al. Dan klim ik erin. En dan spring ik zo 4 mogelijk over die veert heen. Ja, daar moet je wel echt een sportkleer voor hebben. En ik heb mijn badpak er ook onder dan. Want stel dat ik in het water val. Wat vanzelfs net gebeurt. Maar stel dat ik erin val. Dan heb ik in ieder geval mijn badpak om. Ik vind het zo spannend, kijk. Ik heb er zin in. Ik ga erin. De shots wonnen mij, hè? Hey Doet, kom eerst hier maar even. Ja, mooi sprong. Maten we net bij het water. Nee, dan moest eerst je wel even oefenen. Hier. Ja, toch dus als gelijk goed wetter koerst. Ja? Nou, dat kan het, hè? Oh. Alle bijen oefenen hier altijd. Oké. Nou, kom maar op. Ja, ik zat hier eerst wel even vat aan. Zo, de 6e stak mooi dichtbij. Zat erbij? Ja, dan moest toch eerst oefenen. Oh, oké. Pak de bopper hier al vast. Dan op een stappen naar achteren. En dan springst in de stak. Ja? Ja. Oké, komt-ie. Dus zo. Bam. Oké, noem eens op op Jerry. Oké. Handen op het hollen. Aanloop. Ja. Wow! Dat vond ik net mooi. Nog een keer? En zet maar in je voet aan en dan loek je zelf op. Oké. Ja, zo. Oké, zet hem op. Ja, mooi. Kijk, super! Ik blijf staan. Keren. Leuk, man. Een record, door mijn stuurt de blommen haar. Nooit goed in het staan, een record. Hiep, hiep, hoera. Ik lep hoe de breedste sletten, spring de gatten in de lucht. En dan wordt de afstand met een jongen bij het hele school. Een record, door mijn stuurt de kranse haar. Nooit goed in het staan, een record. Hiep, hiep, hoera. Als de fiesten gooi de gatten in de grond. En dan je te wijde meters doen je bij de vrouw in het roer. Een record, de medaille komt uit daar. Nooit goed in het sta, een record. Hiep hiep hoera. Ik vleen heger, oh maar heger.